People don't ask me what time it is. I don't know. I don't care. I only care about my Father's time. My Father is God, the only God. I like to talk about, yeah, you will hear noise outside and noise everywhere, but that's exactly what God did give me, eh? And this was, how long ago that He told me? And now this is going on. So now, this noisy neighbors with bullshit, I don't know what they're doing. Maybe they built something or I don't know. But very noisy and my ears are hurting, you know. Not that your neighbors will come to you and will say, hey man, we're gonna make some noise. Do you need also something for your ears? Because I see this man walking with thing in his ears. That's not for nothing, you know. But he could come to me and his neighbor next to him and yeah, help each other a little bit, eh? But it's all for one and not one for all. You understand? It's all for one, not one for all. So, well, and then I talk about my Father God. And then I tell my Father God how precisely my Father God is. You understand? Because he told me uh, neighbors will make noise. And I thought maybe they will come fights or something, you know, that I need to become between it. Maybe this also will start to happen. I don't know what kind of neighbors these are, what come next to me. But I knew from the beginning when God did come and told me those things, and now this thing is happening. So I tell my Father God right now, while you are listening, Father God, it is fulfilled. Next, what will we get next? Because I live in the days what is really unbelievable, folks. I get unbelievable things from God, you know. But it all will happen when it is the time of God. And not my time, not your time. No, it will happen in God's time. And God's time is now on this moment. My neighbor is just done um, to go upstairs and make some noise for an hour and a half. You know? Not going to his neighbor and say, hey neighbor, do you also be gonna make some noise and maybe you need something for your ears or something. You know? A little bit helping each other or something, you know? No, that's not there. It's no one will be together with each other. They will all be against each other, you know? And now I could do two things. I can go outside and start to scream and become crazy, or take it. So I took it. I took the noise. And you hear it outside. The noise is not done yet, but this is outside. Not next to my wall. You know? When I do something in my house, I paint or I put paper to the wall, you know? But I don't know what these neighbors are doing.
maybe they're building a cage or something. Unbelievable. But this is what God told me. That I will get now lousy or noisy neighbors. You know? And if this is all, I don't know. I think this is the warning I did get from God. But maybe there will come more. Maybe the neighbors will not be so nice and will be more noisy than ever before. Because these are new neighbors and God did warn me for these new neighbors what will come. So yeah. Well, let's wait and see what will happen next. Because I'm just waiting, folks. I know there will come a day that God call me and that I go in. And I also know that I will die and all these kind of things, you know. I saw everything, folks. I saw everything. Not only with you, but this got something to do with me also. A lot. So that's why I'm telling you those things. I never can be wrong, folks. And when you scroll back in the things I told you, then you will hear about the noisy neighbors. What's going on right now? You can hear it right now. Dat is ongelooflijk. Alright, now in Dutch. Because I'm from Holland, so now I speak my language. Zo, wanneer God bij me kwam, God liet mij zien en weten en voelen dat er rumoerige mensen naast me komen wonen. Mensen waar ik overlast van zal hebben. En, nou, dit is nu aan het gebeuren. Het ergste, dat hebben we wel gehad, denk ik. Dat is het bovenboren van dingen, 1,5 uur lang. Echt een heel gevaarlijk geluid voor je oren. Maar het is precies wat God zei. Wel, hij zei het niet, hij liet het me voelen, hij liet het me zien. Hij liet het me weten. Dus ja. En misschien ga ik zo direct naar buiten met een grap, weet je. Dat ik zeg van... Hé mensen, hebben jullie voor mij ook misschien een paar van die oorkleppies die jullie in jullie oren hebben? Ik bedoel, ik leef hierboven. Hier vlak naast. En ik denk dat ik half dood ben geworden. Van hetgene wat er net gebeurd is, 1,5 uur lang. Ze konden me even waarschuwen. Van, hé jongen, we gaan eventjes een zootje herrie maken. Moet je misschien ook een paar van die oorwatjes. Maar een beetje rekening met elkaar houden, weet je. Dat is er niet bij, jongens. Dat is het geval helemaal niet. Maar ook daar heeft God maar voor gewaarschuwd. Dat dat het geval niet is. Erg lastig. Ik kan ook weer naar buiten lopen en een zootje herrie maken. Weet je, problemen maken.
Maar daar ben ik helemaal niet voor. Maar ik ben niet op mijn mondje gevallen, dus ik ga er nog over praten. Ik ga de buren nog aanhouden daarvoor. En dan zal ik ze vertellen van, jullie hadden mij ook wel van die oorwatjes kunnen geven, joh. Ja, wat dan? Ja, wat dan? Dat hoef je dan toch niet meer te vragen, wat dan? Als ik vraag om oorwatjes. Maar dit was het weer. Bedankt voor het luisteren. Maar alles wat God mij heeft gegeven, komt uit. En dit is een ding waarin ik tegen God nu kan zeggen van, it is done. Het is gebeurd, Vader. Precies dat wat u mij hebt gegeven, dat ding is gebeurd. En zo staan er nog vele dingen te gebeuren. Dat als die dingen gebeuren, dan kom ik op het internet en dan verwittig ik jullie. Dan vertel ik jullie, dat heb ik gehad, en dat heb ik gehad, en dat heb ik gehad, en dat heb ik gezien, en dat heb ik gedaan, en dat moet ik doen, en daar moet ik naar luisteren. En dat soort dingen, mensen, krijg ik allemaal van God. Gratis en voor niks. Het kost niks. Een beetje lief zijn voor God, en je kan alles van hem krijgen. Een beetje tegen de draad in. En je krijgt niks. Ja, een draad in je leven. Waar je dan aan hangt. Dat krijg je dan. Dan hang je nog maar aan een touwtje, aan een draadje. Snap je? Hoop dat jullie goed begrijpen waar ik over praat. Want het is keihard de waarheid. En de overlast is hier. Erg vervelend. Maar kan ik ermee leven? Ja, moet wel. Dus. Bedankt Vader voor de waarschuwing die ik heb gekregen. Nou, ik denk dat het 2 jaar terug was dat God hiermee aankwam. Dat God tegen me zei van, mijn zoon, je gaat last krijgen van de buren die naast je komen wonen. En ik dacht, dat wordt ruzie. Maar ze woonden er nog niet. Ze zijn alles aan het prepareren om het huis netjes te maken. En dit, dat begrijp ik wel. Dat is geen probleem. Maar het is precies wat God mij heeft verteld. En misschien krijg ik hele vervelende buren naast me. Die me niet mogen, of die me lastig gaan vallen, of ik weet het niet. Ik weet het niet, ik wacht het allemaal af. Ik zal in ieder geval de lieve persoon zijn in het midden. Van mij geen vies woord hoor. Ik ben een lief iemand. En ik neem alles zoals het is. En ik ga daar niet moeilijk over doen. Dus we gaan zien wat er nog gaat gebeuren. Maar dit is al in ieder geval uitgekomen. Iemand met een klopboor die bijna door mijn muur heen komt. Niet te geloven. Maar wel de waarheid. Wat een klauw. Wat een rotherrie. Tot wel, het is vervuld, vader. Next. What did I see more? Not only the World War III and all these kind of things. No, I saw all the problems in the world.
So this is just a little problem. What did happen only to me. You understand? But I saw the problems in the world also. And that's not my problem. That will be yours. I got nothing to do with your problems. You need to solve them. Ik heb niks te maken met jullie problemen. Die moet je zelf oplossen. Dat moet ik ook. En als ik het niet op kan lossen, dan heb ik altijd mijn Vader God. Die lost het dan voor me op. Dus ik ben nooit alleen. Hoewel ik altijd alleen ben. Want ik wil alleen zijn. Ik wil geen meisjes om me heen en al die vrouwen en al die troep. Nee, dank je vreselijk. Ik hoef niet. Ik hoef niet gecommandeerd te worden en geblameerd en gechanteerd en gechoqueerd. En dat soort dingen meer. Nee, dank u. Ik wil lekker alleen zijn, zoals ik nu ben. Dat is prima zo. Maar als jullie alles terug willen luisteren, scroll even naar beneden. Ik heb zoveel video's. Je kunt mijn stem zo vaak horen, dat je er gek van wordt gewoon. En gek zullen jullie worden van mijn stemmetje. Neem dat dan maar van mij hoor. Want ik ben hier niet voor niks. Ik ben hier om te vertellen zoals het is. En zoals het moet zijn. En zoals het zal zijn.